Goedemorgen. Good morning. I lead a church called Church Alive. Deze kerk heet Alive, levende kerk. Same name, right? Onze kerk ook. Same name, Church Alive in Aarau, Switzerland. Onze kerk Alive, kerk in Zwitserland. Church Alive in Aarau, Switzerland. Same name as you guys. Same name. Zelfde naam. Onze kerk heeft dezelfde naam. You ready to preach? Ben je klaar om te You preken? want to preach? I translate. Wil jij preken? Ik zal vertalen. Cool. Well, come from Switzerland, originally from England. Origineel van Engeland, My wife is maar nu in Swiss. Zwitserland. Mijn vrouw is van Zwitserland. We have 4 children. We hebben 4 kinderen. And met Christophe and Brenda just a few years ago. En ik ontmoette Christophe en Brenda enkele jaren geleden. And you shouldn't do life alone. You shouldn't do life alone. Je moet het leven niet alleen And you shouldn't opnemen. build church alone. En je moet de kerk niet alleen opbouwen. And at times of challenge, In tijden van moeilijkheden we've had people just come and just love on us and support us. hadden we mensen die ons hun liefde overbrachten en ons steunden. And so that's why I'm here. Dat is waarom ik hier ben. I'm not here for you. Ik ben niet hier voor jullie. I'm here for them. Ik ben hier voor... But thanks for coming. Toch bedankt om te komen. Because honestly, church is so much better when people are there. Want kerk is zoveel beter als er mensen zijn. Honestly, church is so much more fun. Zoveel leuker when people are there. als er mensen zijn. So thanks for coming. Dank je om te komen. So we're going to look at the life of Abraham. We gaan naar het leven van Abraham We kijken. started this series about the heroes of faith. Jullie zijn deze serie begonnen van de grote, de reuzen. And if we want to be successful in life, Als we succesvol willen zijn in het leven, we have to look back moeten we terugkijken and we have to look forwards. en voorwaarts kijken. You need to learn from your own life Je moet leren van je eigen leven if you're not just going to repeat the mistakes. als je niet dezelfde fouten wil herhalen. And the Bible is not just theory. En de Bijbel is niet gewoon theorie. It's full of real people Het is vol met echte mensen. making real mistakes Echte fouten die and ze maken. wrestling in their faith with God. En die aan het worstelen zijn met hun geloof in You God. start moving your hands, brother. I speak a lot with my hands, yeah? So I know you got the mic, but you know. Come on. Come on. So we need to look back. We moeten terugkijken, We need to look forward. voorwaarts kijken. You got it. Yeah? Hebrews 12. Hebreeën 12. Let's see if I can get this thing to work. Hebrews 12. Therefore, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race that is marked out for us. Welnu dan, laten ook wij, nu wij door zo'n menigte van getuigen omringd worden, afleggen alle last en de zonde die ons zo gemakkelijk verstrikt. En laten wij met volharding de wedloop lopen die voor ons ligt. It starts with therefore, Het begint met, welnu dan, daarvoor. which means it's connected to the chapter before. Dus het verbindt ons met het hoofdstuk ervoor. So because of all of these heroes of faith and what they've learned, Al die helden van geloof die ons iets hebben geleerd. we're surrounded by these witnesses We zijn omringd door die getuigen that are saying to us, die naar ons zijn gestuurd. we've been where you have been, Die geweest zijn waar wij geweest zijn. so don't give up. Dus geef niet op. Run your race Loop jouw with wedstrijd perseverance. met volharding. You know, there are words that are a bit more exciting than others. Sommige woorden zijn misschien meer uitdagend, meer aantrekkelijk dan andere. Perseverance is not one of them. Volharding is niet zo'n I mean, who woord. gets excited about perseverance? Wie raakt er opgewonden van volharding? Unless we have a context of why. Behalve als we een context hebben. Why should we persevere? Waarom moeten we volharden? And so this is what these heroes of faith are telling us. En dat is wat die helden van geloof ons Because vertellen. life is not a 100-meter race. Het leven is niet een 100 meter sprint. It's really much more like a marathon. Het
Het is meer zoals een marathon. And on a marathon, En op een any marathon, of you crazy enough to run a marathon or a half marathon? wie is er zo gek? There's a crazy man in the midst. Daar is één persoon gek genoeg om een marathon of een Your halve te your lopen. body at different stages Je lichaam gaat door verschillende begins to fases. speak to you. Het spreekt Your naar jou. muscles begin to speak to you. Je spieren spreken tot jou. First they begin to ache. Eerst beginnen ze te... There's pain. Ja, beginnen ze te lijden, And pijn then te they begin to hebben. shout. Dan beginnen ze te roepen. You crazy man! Zet je gek? Save your life! Red Save je your leven. life. Stop! Stop. Think of the couch, the sofa. Denk aan die lekkere sofa. Take a break. Stop, neem een So you pauze. have to have a vision for the whole race. Je moet een visie hebben. Otherwise you will give up. Anders geef je op. It's a bit like life. Het is eigenlijk zoals het leven. There's plenty of opportunities to get off, Er zijn zoveel mogelijkheden om ermee te stoppen. to give up. Om ermee te kappen. Challenges will come, Uitdagingen komen. and these heroes of faith are saying, don't give up. En de geloofshelden zeggen, geef niet op. Persevere. Volhard. It's worth it. It's worth it. Het is het waard. It's worth to keep on running. Het is waard om te volharden, om door te lopen. And when we look at the story of Abraham and Sarah, Als we naar het verhaal kijken van Abraham en Sarah, we've got to realize that God's timing is a little bit different. dan realiseren we ons dat Gods zijn tijdsbesef is anders dan dat van ons. And so this verse says, if we're going to finish this race, En deze vers zegt, als we deze race beëindigen, we've got to throw off everything which would hold us back. dan gooien we alles af wat ons terughoudt. Because this race might take a little bit longer than what you think. Want deze wedstrijd kan misschien een beetje langer duren dan dat we I denken. remember seeing an interview with a special forces guy, Ik herinner mij een interview dat ik zag met een Special Forces soldaat. and he had this mental game. En dat een mentaal spelletje. When his body was crying out, stop! Als zijn lichaam uitriep, stop, You're going to die! je gaat sterven. He said, I know my body has another 20%. Dan weet ik, mijn lichaam heeft nog een extra 20%. It's like doing push-ups. Het is alsof dat je push-ups doet. Anyone can do push-ups? Wie kan er pompen? You want to do push-ups? No. Yeah. Okay, let's try. Let's try. Let's see how many we can do. Come on. No, this is not. Okay, that's it. Okay, oh. My body is crying, you're crazy man. You're a crazy man. You're a crazy man. You're a crazy man. You're a crazy man. Think of the sofa. Think of the cappuccino. Think of that TV series. Oh, 20% more. Okay. There's always more in you than you think. Er zit altijd meer in je dan je denkt. We need to tell ourselves, we need to tell each other. We moeten het onszelf zeggen en ook aan elkaar vertellen. And so we're going to look at the life of Abraham. We gaan nu naar het leven van Abraham kijken. God calls him the father of nations. God noemt hem de vader van de volken. God called him the father of nations. De vader van de naties van de At a volken. time where they had no children. En toen hadden ze geen kinderen. That's a little crazy. Dat is een beetje gek. And so God speaks to them. God spreekt tot hen. Gives them a promise for blessing. Geeft hem een belofte For increase. van groei. They get this dream, this vision. En ze krijgen die droom, die visie. But it seems as if nothing is happening. Maar het lijkt alsof niks gebeurt. Ever been there? Wie is daar ooit geweest? You get a vision of a job, of a future. Had je een visie voor een job, van een toekomst? You sense that God is speaking to you. Je voelt dat God aan je spreekt. But when you look around, nothing has changed. Maar als je naar jezelf kijkt, niks verandert. And so you live in this tension En je leeft in dat. of what you believe or what you're trying to believe In wat je gelooft of denkt te geloven. and what you're seeing. En wat je ziet. Anyone been there? Wie is This daar ooit was geweest? Abraham's experience. Dat was Abrahams. And so they had to wait 25 years. Zij moesten
25 years. 25 jaar wachten. Between the time that God spoke to them and the time that this promise was fulfilled. Tussen dat God aan hen sprak en dat de belofte Let's vervolmaakt be werd. honest. I could probably wait 25 days. Laat ons eerlijk zijn, ik kan misschien 25 I dagen prefer wachten. 2.5 days. I prefer 2.5. Maar ik heb liever 2,5 dag. I probably could wait 25. Misschien At a 25. stretch, 2.5 years. Maar 25 jaar. But 25 years? 25 years? 25 jaar. 25, exactly. There goes your eyebrows. 25 25 jaar. years? Are you serious? Ben je gek? That's a long time. Heel lang. That's a long time. In fact, that's ridiculous. But Abraham believes. Maar Abraham gelooft. He struggles, but he believes. Hij worstelt, maar hij gelooft. And 4,000 years later, En 4000 jaar later we're still talking about the faith of Abraham. praten we nog altijd over het geloof van Abraham. But it requires a lot of patience. Maar het heeft een lang geduld nodig. And a lot of very ordinary days. En heel wat doodnormale dagen. Come on. Abraham's lesson. Abrahams les. Out of the ordinary comes the extraordinary. Uit het gewone komt het buitengewone. Out of the ordinary comes the extraordinary. Uit het gewone komt het buitengewone. We love the drama. We houden van de We drama. love the dramatic. We love the word coming to us. We houden ervan als het woord naar ons komt. I've got a promise for you. Ik heb een belofte. In 2 years' time, In 2 jaar this tijd, is going to happen. dit gaat gebeuren. We love it. We houden The ervan. drama of the moments. De drama van de Maybe momenten. a prophecy. Een miracle. profetie, een mirakel. But we don't like the waiting until it comes. Maar we houden niet van het wachten tot het er... And so komt. in Abraham's life, there's a lot of ordinary in this extraordinary story. En in het buitengewone verhaal van Abraham zijn er heel wat buitengewone, doodnormale zaken. All of us Ik denk bij iedereen hier. want to live an extraordinary life. Iedereen hier wil een buitengewoon leven leiden. Nobody wants just an average life. Niemand wil een gemiddeld leven. God has put something in you God heeft iets in jou to do gezet something extraordinary. om iets buitengewoons te doen. But in the extraordinary life, Maar in dat buitengewone leven there's a lot of ordinary days zijn er heel wat gewone dagen. where Abraham just got up, Waarin Abraham gewoon wakker werd, went to work, naar zijn werk ging, cared for his cows, terug naar huis kwam, paid his bills, zijn rekening betaalde, checked his Facebook account. zijn Facebook-account A bekeek. lot of ordinary days Heel wat gewone dagen in moments of an extraordinary life. in een buitengewoon leven. And so many people get off the journey, Heel wat mensen raken weg van hun get reis. distracted. Get distracted. Ze raken verward. Give up Ze geven op and stop the miracle en ze stoppen het mirakel because of an ordinary day. omwille van een buitengewone dag. And so to get a word, to get a vision, Om een woord, om een visie te krijgen, to have a dream for your future om een droom voor je toekomst te hebben, is the easy part. dat is het gemakkelijkste It's deel. walking it out day for day, week for week, that Maar is om the het uit te challenge. werken, elke dag, dat is het moeilijke. Let's go back to this story. Laten we teruggaan naar dit verhaal. In Genesis 15 it says this. In Genesis 15. After this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Do not be afraid, Abraham. I am your shield, your very great reward. Na deze dingen kwam het woord van de Heere tot Abraham in een visioen. Wees niet bevreesd, Abraham. Ik ben voor u een schild, uw loon zeer groot. But Abraham said, Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless and the one who will inherit my estate is Eliezer of Damascus? Toen zei Abraham, Heere, Heere, wat zult u mij dan geven? Aangezien ik kinderloos heen ga en de bezitter van mijn huis, deze Eliezer uit Damascus zal zijn. This man will not be your heir, but a son who is from your own flesh and blood will be your heir. Verse 4. Ja. Maar zie, het woord van de Heere kwam tot hem. Deze man zal uw erfgenaam niet zijn, maar iemand die uit uw eigen lichaam voortkomt, die zal uw erfgenaam zijn.
He took him outside and said, "Look up to the sky and count the stars, if indeed you can count them." Then he said to him, "So shall your offspring be." Toen leidde hij hem naar buiten en zei, kijk toch naar de hemel en tel de sterren als u ze kunt tellen. En hij zei tegen hem, zo talrijk zal uw nageslacht zijn. So when the word comes to us, like it did to Abraham, Dus als het woord naar jou komt, zoals bij Abraham, there's always a process connected to that word. is er altijd een proces aan het woord verbonden. And God says to him, "Do not be afraid," like he says to you and I. Do not be afraid. God zei en zegt ook zo naar jullie toe, wees niet bevreesd. Why would God say that? Waarom zou God dat zeggen? Because there's lots of opportunity to be afraid. Omdat er heel veel mogelijkheden zijn om bevreesd te zijn. Lots of opportunity to give up. Veel mogelijkheden om op te geven. And Abraham says, "God, what can you give me? Abraham zegt, God, wat kan je me I don't geven? have any children." Ik heb niet eens kinderen. And God says to him, "No, out of your own flesh and blood, a son will come." Nee, en God zegt, nee, uit je eigen vlees zal een zoon komen. So God is saying to him, your life may look unfruitful, but it will not end like this. God zegt, jouw leven kan onvruchtbaar lijken, maar het zal zo niet eindigen. I think it's so challenging to realize Het is zo moeilijk om dit te that realiseren, when this word came to them, dat wanneer dit woord naar hem they kwam, were old. ze waren oud. They were old and getting older. Ze waren oud en werden ouder. It was physically not possible. Het was gewoon fysiek niet mogelijk. Okay? In other words, there was not going to be any credit for them. Er was gewoon geen verdienste voor hen. It's good to know Het is goed om te weten that God does not choose us dat God ons niet koos. because we're 18 to 30, Dat we niet tussen 18 en... because we look beautiful. Dat we niet mooi lijken. Yeah? Because we're incredibly intelligent. Dat we ongelooflijk intelligent zijn. God chooses you God gebruikt jou because you're willing. omdat je het wilt. And if we trust him, Als we hem vertrouwen, he'll take what we give him and do something amazing with it. hij zal nemen wat we willen en iets fantastisch doen. And so Abraham and Sarah, they were aware that they were old. They could not have children. Abraham en Sarah, ze wisten dat ze oud waren en geen kinderen konden krijgen. And so they're living in this tension. En ze leefden in die tensie, in die spanning. Same word, Spannung. Yeah? Okay, so what does God do? Wat gaat God doen? He says, "Come with me, God zegt, kom naar mij, come outside, kom naar buiten, lift up your eyes, kijk naar boven and begin to count the stars." en begin de sterren te tellen. Ever tried counting the stars? Wie heeft dat ooit hier I geprobeerd? mean, it's amazing when it's a clear night. Als het een heldere hemel is, You begin to count. dan begin je te tellen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, did I count that one? Heb ik die geteld? Okay, start again. Oké, opnieuw. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Did I count that one? Oei. And so you, very, very quickly, you don't know where you are because it's impossible. Heel snel weet je niet meer waar je bent, want het is onmogelijk. But he takes him outside Maar hij neemt hem naar buiten toe, to show him something that is impossible. om hem iets onmogelijks te tonen. This is not just a little stretch in his life. Het is niet iets kleins in zijn It leven. is completely impossible. Het is onmogelijk. That's what God says to us. Dat is wat God aan ons vertelt. And at the same time, this impatience begins to kick in. En het ongeduld begint op te borrelen. And so it's so easy for us to try and get ahead of God. En het is zo gemakkelijk voor ons om voorop te beginnen lopen op Because we become impatient. God, omdat we ongeduldig worden. All right? And if you think about it, Als we eraan denken, a moment of impatience een moment van ongeduld can cost you a lot later in life. kan je later heel wat kosten. Especially around the area of relationships and sexuality. Vooral op het vlak van relaties en seksueel. Patience can be a lifesaver. Geduld kan je leven redden. How many of you are older than 15? Wie van jullie is er ouder dan That's 15? good, that's good. Yeah. All right, how many of you, when you were at school at 15, Hoeveel van jullie, toen jullie op school zaten en 15 jaar waren, fell in love? werden verliefd? Come on.
even if your hand goes, I just don't I believe that you fell in love, right? Ik geloof dat je verliefd bent. You probably could give me a list of names. Je kan me Ja? misschien een lijst geven van namen. All right, so at the time, you might not have done this, but you could, oh yes, God, Misschien toen deed je dat niet, maar toch. please, please, Vele. please. Gewoon om te Now, bidden. 5 years later, Nu, let me say for me, okay? 5 jaar later, 20 years later, 20 jaar later, 25 years later, 25 jaar later. what frustrated me because Fenella didn't fancy me, Wat me toen frustreerde, want Fenella I look wou on me Facebook niet. and say, God, thank you Kijk ik nu op Facebook en ik denk, oh that she dank didn't u. say yes. Dank u dat ze niet ja zei. Thank you. Dank u. You delivered me. So thank you that you didn't answer my prayer. Dank u God dat u mijn gebeden niet But at the aanhoorde. time, Maar toen I was like, oh, God, please, anyone. dacht ik, God, alstublieft, Oké. enig iemand. It's easy to look back Het is gemakkelijk om terug te and kijken be thankful en dankbaar te zijn. because we see it from a different perspective. Omdat we het van een ander perspectief zien. Here's the first point for this morning. Hier is het eerste punt van deze ochtend. Trust God even if it takes a long time. Vertrouw God, ook als het lang duurt. Trust God even if it takes a long time. Vertrouw God, Okay? ook als het lang duurt. I think in calendar years, January to December. Ik denk in kalenderjaren, januari I tot realize that december. God doesn't, but I do. Ik realiseer dat God zo niet denkt, maar So ik doe. when an idea comes to me, Als een idee naar me toe when I komt, think I've got a word from God, dus denk ik heb een woord van God dat ik I ontvang. open my diary Dan open ik mijn kalender. and think, well, March would be good. Dan denk ik, maart zou goed zijn. I could fit that in there, God. Misschien daar, zou ik het daarin kunnen passen, God? That's good. Dat zou goed zijn. I can plan it Ik kan het plannen, because I work according to my diary. want ik werk volgens mijn kalender. But God doesn't. Maar God werkt zo niet. Okay? I remember when Annette, my wife, was pregnant with our fourth child. Ik herinner mij toen Annette, mijn vrouw, zwanger was van onze vierde This is kind. no exaggeration, I promise you. Dit is- This is no pastor's story. Yeah? Dit is geen... She dit is got, echt... she got pregnant in the autumn time, September. Ze werd zwanger in de herfst. And so in we september. knew roughly when it was going to be, in the springtime. En we wisten ongeveer wanneer het zou zijn in de I lente. literally opened my diary Ik letterlijk opende for the mijn following agenda spring voor de volgende and said, lente. God, that's a really busy time. En ik zei, God, dit hier is druk. That's a really busy time. Dat is heel druk. Our child needs to be born on the 17th. Ons kind moet op de 17e geboren worden. 7 months out. 7 maanden nog te gaan. What day was baby born? Come on. Wat denken jullie? The 17th. De 17e. I should write a book Ik zou een boek moeten and schrijven. earn a bit more cash. En een beetje geld How daarmee you can verdienen. get your baby to be born on a certain day. Hoe je kind te krijgen op een bepaalde Honestly, dag. I don't know whether it was God's grace or whether it was just complete coincidence. I don't know, but Ik weet anyway. niet of het een compleet toeval was of Gods. But Sarah wants to help out God because it was taking longer than she expected. Sarah wou God, Because, wou hun ongeduld wegwerken. yeah, because so she needed to come up with a solution. Ze kwam op met een eigen oplossing. We can see this in Genesis 16. Now Sarah, Abraham's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. In Genesis 16. Maar Sarai, de vrouw van Abraham, had hem geen kinderen geschonken. Nu had zij een Egyptische slavin van wie de naam Hagar was. So she said to Abraham, "The Lord has kept me from having children. Go, sleep with my slave. Perhaps I can build a family through her." Abraham agreed to what Sarai said. Daarom zei Sarai tegen Abraham, zie toch, de Heere heeft mijn baarmoeder gesloten, zodat ik geen kinderen kan krijgen. Kom toch bij mijn slavin, misschien zal ik uit haar nageslacht krijgen. En Abraham luisterde naar de stem van Sarai. In other words, God was not operating according to Sarah's diary. In andere woorden, God opereerde niet volgens Sarah's We need to think agenda. creatively, Abraham. We moeten creatief denken, Abraham. And so you need to sleep with my servant. Dus je moet slapen met mijn slavin. In other words, they began to create a theology Ze creëren een theologie to excuse what they were doing. om hun eigen te verontschuldigen. Because she says, God has kept us from having children.
Want zij zei, God houdt ons tegen om kinderen te krijgen. Very easy for us to create thinking, create theology to explain what God is not doing. Heel gemakkelijk voor ons om een theologie, om een denken te creëren voor wat God niet aan het doen is met ons. Especially around the area of relationships, Vooral op het vlak van relaties, sexuality, seksualiteit and church. en kerk. Why? Waarom? Because both of those things Omdat beide zaken connect you to your future, naar je toekomst gelinkt zijn. connect you to the plan and destiny of God, En je einddoel gelinkt zijn. or they will block it. Of het misschien zouden blokkeren. And so Sarah begins to explain it and comes up with this idea. Sarah begint het uit te leggen. And you know the story, they have a child, En u kent het Ishmael, verhaal, en ze krijgen een kind, Ismaël. and there's been a lot of problems in the Middle East ever since. Ja, en sinds toen zijn er heel wat problemen in So het the first thing Midden-Oosten. is trust God even when it takes a long time. Dus het eerste is geloof God, zelfs al duurt het heel When lang. it takes longer than you think, Langer dan je denkt, because it probably will. want het zal waarschijnlijk zo The duren. second point is this. Het tweede punt is, Trust God even if it seems ridiculous. vertrouw God, ook als het belachelijk lijkt. Even when it seems ridiculous, impossible. Zelfs als het onmogelijk lijkt. You know, often it does. Het is vaak zo. When God speaks to us, it seems impossible, it seems crazy. Als God aan je spreekt, lijkt het onmogelijk. But if you're here this morning Maar als je deze ochtend and you're a luistert Christian, en je bent een christen, do you really want a normal life? wil je echt een normaal leven? Or do you want to experience some of the promises that God has given us? Of wil je enkele van de beloftes die God je gegeven heeft ervaren? Because that will automatically bring us into tension. Want dat zal ons automatisch in spanning leiden. Yeah? And so we like the idea of everything planned out. 1, 2, 3, 4, 5. We houden ervan om alles gepland te hebben in ons leven. 1, 2, 3, 4, 5 in verschillende But stappen. God rarely works like Maar that. God werkt zo niet. And so some things seem so crazy, foolish in our eyes, Sommige dingen lijken zo gek, but not to God. maar niet ten opzichte van An God. old couple? Een oud koppel, Really, God? echt oud. Why not just a normal couple Waarom niet een gewoon koppel that is still able? dat nog But mogelijkheden heeft? God thinks out of the box. God denkt buiten het normale. People must have joked about them. Mensen moeten erover You know, when gelachen they hebben. changed their names, Toen ze hun namen veranderden, Abraham began to call himself Father of Nations. toen begon Abraham zichzelf You vader van de volken you te probably noemen. met some crazy people in your time, right? U hebt misschien al gekke mensen ontmoet. Might even be that there are 1 or 2 crazy people here. Misschien zijn er een paar hier. Okay. Yeah. Maybe you sat next to somebody. I don't know. Misschien zit je naast één. Imagine when Abraham's. Would you start calling me Father of Nations, please? Would you start calling me Father of Nations, please? Abraham. Come on. Oh, Come on. That's it. Kan je me... This is Sarah. This is Sarah. Come on, baby. Come on. Call us Noem Father vader and Mother. en moeder Shatsili. Yeah. Of nations. van alle I'm volken. sure there was a little bit of mocking going on from the community. Ik geloof wel dat er wat spot was in de Like, gemeenschappen. these two have lost it. These two have lost their Ze minds. zijn echt krankjorum. Okay? You've lost your mind, I'm sure of it. Yeah? So if you want to be normal Als je normaal wil zijn, and have everything operating within reason, als je alles volgens het rationele wilt laten you are gebeuren, not going to be experiencing the supernatural of God. dan ga je het buitengewone van God niet So ervaren. trust God even when it takes longer. Vertrouw God, ook al duurt het langer. Trust God even when it seems ridiculous. Vertrouw God, ook al lijkt het And the third point, belachelijk. the last point for this morning is this. Het derde en laatste punt is dit. Trust God even if those around you don't. Vertrouw God, ook als degenen rond je dat niet doen. Trust God even when those around you do not. Vertrouw God, ook Come als on, come on, degenen rond jou Sarah. dat Come on, niet doen. Sarah. Come on. Even if you don't believe, Zelfs als je ons niet we're vertrouwt, going to believe. wij gaan het We geloven. believe that what God has said Wij geloven dat wat God heeft gezegd is possible. is mogelijk. Not everyone is going to say to you, Niet iedereen zegt tegen jou, wow, high five, go for it. wauw, ga ervoor. Keep believing. Blijf erin I geloven. was the first in my family Ik was de eerste in mijn familie to get involved in church work.
om in kerkelijk werk actief te worden. Not Christian, not the first Christian, Niet de eerste but the christen, first one to be involved in church work as a profession, maar de eerste om als een professie, als een werk, not as a hobby. niet als een hobby. And so there was all sorts of pushback. En er was heel wat teruggeduwd. When are you going to get a real job? Wanneer krijg je nu eens een echte job? When is this funny phase going to be over? Wanneer is deze gekke You know, fase over? these youthful genes and these youthful wishes going to pass? Heel wat Like these youthful ideas. ideeën die komen. When are you going to come home Wanneer kom je thuis? and settle down? En een gewoon leven. So often that sort of resistance comes from our own family and friends. In heel wat van onze families komt zo'n weerstand. Ja. Yeah? There are so many voices in our world, Zoveel stemmen in onze in our levens, head. in onze hoofden. You can probably think of what dads and mums, brothers and sisters, cousins, school friends have said to you. Je kan waarschijnlijk wel inbeelden wat ouders, broers, zussen, neven, nichten, schoolvrienden allemaal aan je verteld hebben. Social media is constantly speaking to us, En de sociale media spreekt de hele tijd tegen ons. getting into our head, telling us what we should or shouldn't do. En vertelt ons wat we moeten of niet moeten doen. God has a plan for your life, God heeft een plan in ons leven. but so does everyone else. Maar zo heeft ook iedereen. So you have to choose what you're going to believe. Jij moet kiezen wat je gelooft. What's so encouraging about this story? Wat is er zo aanmoedigend aan It dit seems to verhaal? me that they spend a lot of time struggling. Het lijkt alsof dat ze heel wat tijd... Any strugglers here this morning? Good. Yeah. They spend a lot of time struggling. Ze hadden het een heel lange tijd moeilijk. God, can we really believe? God, kunnen we echt geloven? Is this really going to happen? Gaat dit echt gebeuren? These obstacles in our life. Al die obstakels in onze But in levens. the end, Maar in het einde they came through. realiseerden ze het. And we see that through faith, Abraham and Sarah were enabled. Door geloof bereikten ze het. And so here we are on this journey of life. Hier zijn we in deze levenswandel. Here are you on this journey of life. Hier zijn jullie. Probably again and again facing challenges and problems. Altijd moeilijkheden aan het meemaken. Don't let impatience overwhelm you. Laat ongeduld jullie niet beheersen. If Abraham was to walk into this service this morning, Als Abraham hier in deze dienst zou let's just do a binnenwandelen. quick interview with Abraham before he, goes on. Laat ons vlug een interview doen met hem voor hij weer I vertrekt. wonder what he would say. Ik vraag me af wat hij zou I zeggen. think he would say this: Ik denk dat hij dit zou zeggen. don't get ahead of God. Loop niet voorop op God. Just because he isn't moving fast enough for you Gewoon niet omdat hij snel genoeg voor jou loopt, wandelt. doesn't mean he's not moving. Betekent niet dat hij niet beweegt. So in this gap, in this waiting, In deze fase van het wachten. in the multitude of ordinary days, In al die doodgewone dagen. what do we do? Wat doen we? This is what the Bible tells us to do. Dit is wat de Bijbel ons vertelt. In all of those ordinary days, In al die doodnormale dagen. be still before the Lord and wait patiently for him. In Psalm 37:7. Zwijg voor de Heere en verwacht hem. Be still and wait patiently for him. Zwijg voor de Heere. How do you wait in ordinary days where you are hoping that something would happen? Hoe wacht je in doodgewone dagen als je verwacht dat iets buitengewoon gaat gebeuren? In the midst of busy activity, In het midden van je drukke dagen. of school, of work, of family, of responsibility, Van school, werk, familie, verantwoordelijkheden. you got to keep pressing pause. Je moet doorgaan. You got to keep taking a moment Je moet je momenten blijven where you find a hebben. quiet spot. Waar je op een rustige plaats, Just take 5-10 minutes. waar je 15 minuten neemt. For me, it's usually early in the morning. Voor mij is het meestal vroeg in de ochtend. But find a spot that works for you. Maar vind een plaatsje dat voor jou werkt. Een moment. Just begin to practice this over the next few En days. begin dit in de komende dagen te doen. For me, it's on our sofa. Bij mij is het op mijn sofa. It's not there. It's not here. Niet daar, It's here. maar daar. On the sofa. Op de sofa. There is our stereo. Daar is de stereo. I put in a CD.
Ik zet een cd op. I listen to some worship music. Ik luister naar aanbidding. I take a moment where I can just read the word. Ik neem een moment om gewoon het woord te Sometimes it's a lezen. little bit longer. Soms duurt het wat langer. Sometimes it's a little bit shorter. Soms wat korter. But I take a moment where I wait patiently for God. Maar ik neem een moment waarin ik geduldig wacht op God. Where I cast my burdens. Waar ik mijn lasten afleg. The things that are pressing me down. Alles wat me neerhaalt. I shut out the voices. Ik zet de stemmen af. I have to leave my phone in the other room. Ik leg de telefoon in een andere I kamer. don't have the TV running. Ik zet de tv af. I shut down the voices and I'm still for a moment. En ik ben gewoon stil voor een moment. Amen. Amen. Would you stand with me this morning? Kunnen we recht staan voor een moment? I think if Abraham was here, Ik denk als Abraham hier zou zijn, he would say, hij zou zeggen, even our very, very best of what we can do zelfs het allerbeste wat we kunnen doen, does not compare to what God wants to do. lijkt niet op wat God ons wil laten doen. God has a much better plan for your life than you have for your life. God heeft een veel beter plan voor ons leven. Would you close your eyes this morning? Kunnen we onze ogen sluiten? I just want to pray for Ik wil voor jullie bidden. you. Where have you become impatient? Where are you? Where have you become impatient? Waar zijn jullie zo ongeduldig geworden? Where are you wrestling? Waar zijn jullie aan het Where are you worstelen? struggling? Waar is het moeilijk? Where are you saying, God, Waarom zeggen jullie I God? thought you said to me, Zeg toch mij toch but when tegen I mij. look at my life, Maar als ik naar mijn I leven look at kijk, my circumstances, naar de I omstandigheden see kijk, something totally different. zie ik iets totaal anders. In this moment this morning, In dit moment, deze and in ochtend, this next week to come, en in de volgende week te komen, would you just give this to God? geef dit gewoon aan God. Would you just find a spot Vind een plaatsje and say, God, I'm waiting patiently for you. en zeg, God, ik wacht geduldig op jou. I cast my burdens, Ik leg mijn last things af. that would press me down. Alles wat me neerhaalt, I put them upon you, ik breng hem naar u. and I receive your patience. En ik ontvang uw I geduld. receive your perseverance. Ik ontvang uw You are my doorzettingsvermogen. U bent mijn help. You are my future. U bent mijn toekomst. You will carry me through. U brengt mij I verder. will continue to praise you. Ik zal u blijven aanbieden. Though I walk through this valley, Als ik door deze vallei I wandel, will praise you. ik zal u I prijzen. will not fear, Ik zal niet bevreesd because you zijn, will lead me. want u leidt mij. And you have prepared a table for me. En u heeft de tafel voor mij And so, Father, in the name voorbereid. of Jesus, Vader, in de naam I van pray for Jezus, each one here, ik bid voor iedereen hier. especially for those that are in midst of challenge. Vooral degenen die vol met moeilijkheden zijn. Those who are in that waiting time. Die in die wachtperiode zitten. They don't see the fulfillment of what they're believing for. Die vervolmaking niet zien. They're struggling with doubt. Die daarmee worstelen. Father, in the name of Jesus, Vader, in de naam van God. thank you for your peace. Dank u voor uw vrede. Your supernatural peace Uw buitengewone that vrede. transcends all of our understanding. Die buiten ons verstand gaat. A hope that is real in our heart. Een hoop die werkelijk in ons leven is. In Jesus' name. In Jezus' naam. Amen. Amen. And amen.